Are you a sushi fan? Origami Sushi Bar. Origami Sushi Bar is a restaurant at the Boulevard of Sea Aquarium Beach. You can enjoy your lunch or dinner at our terrace with beautiful sea views. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Visit the Origami at Mambo Beach Boulevard to give you the best service you deserve. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. De Curaçaose politie heeft gisteren in samenwerking met onder meer de Koninklijke Marechaussee verschillende invallen gedaan. Aan de Cabo Verde-weg werd een marihuanaplantage ontmanteld. Verder heeft de politie 100.000 gulden cash, verschillende wapens, veel drugs, een politieportofoon en een kogelvrij vest in beslag genomen. In totaal 6 mensen zijn aangehouden en de politie is nog verder in onderzoek met deze zaak. Er wordt de laatste tijd veel meer getest op COVID-19 op Curaçao, maar er zit ook een enorme vertraging. Zo schrijft de Extra vandaag. Het duurt nu 2 tot 3 dagen voordat iemand een uitslag krijgt van een test op corona. En dat is lang, vinden veel mensen. De Extra schrijft te hopen dat er snel meer personeel kan worden ingezet om deze vertraging tegen te gaan. De overheid heeft vanochtend bekendgemaakt dat er 4 nieuwe gevallen van corona zijn geregistreerd op Curaçao. Het zijn allemaal gevallen van mensen die contact hadden met iemand die besmet is geraakt. In totaal zijn er nu 79 actieve gevallen op Curaçao. 55 mensen zijn helemaal hersteld. De brandweerkazerne op Rio Canario is gisteren gesloten nadat een van de brandweerlieden positief had getest op het coronavirus. Veel collega's die onlangs nog met de besmette persoon hebben gewerkt, krijgen het advies om thuis te blijven. In overleg met het ministerie van Volksgezondheid zijn verschillende voorzorgsmaatregelen genomen. Zo moeten brandweerlieden in de kazerne een mondkapje dragen. De voormalige minister van Volksgezondheid Jacinta Constantia is gisteren door de rechtbank in hoger beroep veroordeeld tot 21 maanden gevangenisstraf. De zaak gaat over fraude met mondkapjes en speelde in de periode van haar ministerschap tussen 2010 en 2012. In eerste aanleg was ze veroordeeld tot 20 maanden gevangenisstraf. De rechter heeft er nu een maand aan toegevoegd. Ook mag ze de komende 5 jaar geen minister worden. Ze heeft 2 weken om in hoger beroep te gaan. Haar ex-echtgenoot heeft eenzelfde straf opgelegd gekregen. Volgens de rechtbank is bewezen dat ze met z'n tweeën de fraude hebben gepleegd. Eerder deze week kwam een boot met 43 ongedocumenteerden uit Venezuela aan op Curaçao. Die mensen werden gearresteerd. De 2 apen die aan boord waren, werden in beslag genomen. Volgens het hoofd van de veterinaire dienst, Arnold Dwarkasing, zijn de 2 beesten een dag later ingeslapen. Volgens hem geldt er een zero tolerance op Curaçao voor beesten die worden gesmokkeld. Op die manier worden de Curaçaose samenleving en de dieren op het eiland beschermd tegen eventuele ziektes. Het Curaçaose voetbalteam wil zich voorbereiden voor de kwalificatie van het WK in Qatar in 2022, maar dat verloopt niet voorspoedig. Er was een trainingskamp gepland en die is niet doorgegaan vanwege een coronabesmetting binnen het team. En de kwalificatiewedstrijden die stonden gepland voor aanstaande oktober gaan ook niet door. Dat heeft ook te maken met de coronadreiging. Dat betekent dat de wedstrijden tegen Saint Vincent en de Grenadines en tegen Cuba zijn verplaatst naar maart 2021. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.